Wie in de aankomende dagen heel tijd te krijgen met een soort bewolking en grijs waar. Maar daar komt de komende dagen verhoring in, want de wind die draaide joert naar het Mattheessen. Joen vannacht hebben we dus met een noordeestelijke wind opklarings en daarbij zakken de temperatuur ook aardig onderuit. Naar zo'n -1 in het waardgebied tot -3 in het zuidoosten van Friesland. Mogelijk kan er wat gladness ontstaan omdat er een bevriezing is van Wierterdieken. De wind is matig en die komt uit het eerste naar het noordeesten. Betieten al even vrij krachtig misschien in het waardgebied. En dan morgen. Een mooie dag, de zon komt erbij, het bloot droeg en de temperaturen, ja, die binnen wat leger vanzelfs. Een graad of 1 of 2 maximaal. En ook daarbij hebben we altijd nog weer een noordeestelijke wind die matig en vrij krachtig is en die veelt dus wat kouder aan. Het vooruitzicht voor de komende dagen ziet er mooi uit. We hebben een hege drukgebied bij Scandinavië. Zorgt het voor zinneskin waar, droeg waar, maar ook een lege temperatuur. Toons in vreed wordt het 1 of heeg uit krijgt tussen het vriespunt of 1 graad boven 0. En in de nachten gaat de temperatuur onderuit naar -4 of -5 en dat is matige frost. Bovendien helpt die noordeestelijke wind ook nog eens aan, want vreed en sneeuw zit er een krachtige wind in het waardgebied en dat is een windkracht 6. Voorlopig blijft het nog droog, nog een lofgloeiend verder.